Steun je hartstikke. Andries, heb jij niet op? Dit is een centrale pot hoor. Ja, Heel goed, heel goed. jij bent de kampioen. Dan we steunen je. Ja, dat was echt... Hij is van ons Nee, allemaal. Bart, dat is ook alles. Ja. Dat is ook alles niet. Nee, we moeten echt heel snel praten. Dit gaat weer helemaal fout. Ik kom 3 kilo zwaarder thuis. En dat is niet 4 kilo. Nee. Ja. We gaan echt... Anders ben je lelijk. we gaan echt... Dankjewel Jan, dankjewel. Ik heb hier Ik ga meteen een bed in aan. Nee, het is een hele knappe man, Andries. Ja? Vreselijk. Hij heeft hij weer nog wedstrijd gesteld. En ik vind maar zo gedisciplineerd. Hij heeft op de roeimachine gezeten. Hij heeft voordat Ja, dat is waar. op de roeimachine Het gezeten. voordeel is... Iedereen heeft op de roeimachine. Können wir die Käseplatte, eine große Platte machen? Ja. Mit 6 Tellern und extra Brot und so? Oh, Okay, das schaut doch ganz toll aus. Und es ist dann auch ganz wild. wir haben in Holland noch eine Jagdknicker, das ist für die Oil. Ah, ja. Das ist diese Mann. Ah ja, okay. Nur mit dann Käse. machen wir Ganz das. goed. Ja, dan mag maar Mag eine het weer große, zo. ne? Hier, Jezus, Mina van Dijk, weet je wel. Mij een beetje uit Ze was zo lief. Hou op! Ze keek zo doen. Het is zo'n vrouw, jongen. Hij is geweldig. Als er één een ijsklontje is, die begon hier. Hij smelt onderhand. Hij smelt onderhand. Ik even even door. Hey Bob. Ja, ze dacht aan jou en nee bij mij. Dat vond ik wel heel erg. Ja, is het zo Zaterdag is hij gewoon lui, weet je wel. Heb je het wel opgenomen, joh? Dat ze Wil je En dat we daar allemaal mee moeten maken. Nee, niet. We gaan niet op zo'n tijd weg eigenlijk, hè? Wij roeien altijd op 9 uur, dat gaat de boting. Na een paar interessante gesprekken met Jan. Ging om 2 uur naar bed en de volgende morgen moesten we skiën. Toen sneeuwde het en was mistig. Toen heb ik toch gedacht, dit gaat niet goed. Vorig jaar hadden we dat. Dat was zwaar hoor. Mooi is dat hè. Kijk die kwallen die daar in die Noord...